Oei, ja, ik ben gewoon weer vrij. Nou, ze zijn gebroed in een broedmachine. In een broedmachine. Daar worden ze in gebroed en dan is het heel erg heet en dan komen ze uit. Ja, dit is heel erg leuk. Ik wilde al heel lang een broedmachine, maar ja, het kwam er nooit van. En nou toevallig iemand die dat opgevangen had en die had een plan en die heeft de broedmachine gemaakt. En ja, toen iemand de eieren gehaald bij de kinderboerderij en daar zijn nu de kuikentjes uitgekomen. Bij mij klimt hij er gewoon op. Hij zit ook een beetje de bloed op mijn hand. Straks moet je poepen. Wordt het warm en dan gaan ze en dan gaan zachtjes pikken en dan beweegt het al een beetje. Zo net beweegt het nog een beetje. En kijk, die eieren zijn allemaal uitgekomen. Die daar staan. Kom. Kijk, kijk, hij ging over mijn handje lopen. Je moet een bruggetje maken. En waarom staan die kruisjes erop? Die kruisjes, nou kijk, dan kun je ze steeds omkeren en dan een rondje. Dan moet je steeds omkeren voor een rondje. En dan doe je een rondje en dan maak een kruisje doorheen. En dan doe je daar weer een rondje doorheen door je kruis en dan ga je steeds omkeren. Ja. Zolang je op school bent is het makkelijk het draaien van de eieren 2 keer per dag. Maar in het paasweekend 2 keer op een dag hierheen. 'S morgens vroeg en 's avonds nog een keertje. En we hebben het ook wel een keertje overgeslagen hoor. Want ik denk van nou 1 keer, je hoort ook wel weer verhalen. 1 keer is goed. Is dat best eten? Handje voor je. Handje voor je. Je moet ook altijd eten. Eet eruit jij. Oh kijk, die komt bijna uit. Die komt bijna uit. Ja, wat zie jij nu dan? Nou, dat ik zie een beetje bloedig en Ja, ik ook. En hoe lang blijven de kuikens? Nou, we pietjes er nog? dachten van tot de meivakantie. En dan brengen we ze de dag voor de meivakantie met z'n allen naar Snakkerburen. Naar de tuin. En dan kunnen ze daar verder groot worden. En we moeten nog even zien hoeveel hanen en kippen er zijn natuurlijk. Want we horen dat 70% wel haan is. Ja, en daar kunnen we niet zoveel mee. Nou ja, daar kunnen we niet zoveel mee. In de soep, hè.